Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. En dat komt uit vanuit Starum, want er waard hield op IJsselmar. En het is ook een speciale dag, Joert, want wij hebben Ladies Day bij Omroep Friesland en het Scootjesjournaal. En dat betekent dat Sippie Tegelaar aan tafel zit en Klaas Jansma hebben we gewoon naar je stuurt. Of tenminste, ik hoop je dat hij nou eindelijk eens vertrekt. Verder is aan tafel ik Frali, Hilde Boesjes. Zij is de enige vrouw in het SKS-bestuur. Yveske, het beste Klaas, ontmandi, noffelijke joen. Hilde Boesjes van het SKS-bestuur. Yveske Meter, zij is de dreuwende kracht achter Pieter Meter van het Bolsete Scootje. En Jitske Visser, zij is een echte scootjeskipper. Bij de IFKS heeft ze dat jaren dien en ze zal dat grif eerstdaags ik weer worden. En deze vrouwlie en ik het vrouwelijke publiek wordt in een ware badlijn toch die geweldige jonger Danny Panadero. Wat biverblied dat hij er is. Maar de centrale vraag is Joert Verzels. Komt er eer een vrouw aan het helmhout bij de SKS? We hebben van de middag de meanings even hifke. Oh ja. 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 Jij naar mij. Ja. Oh, nu kijk, we zullen daar op het boord in. We zullen daar samen horen horen. Komt er ooit een vrouw aan het helmhout bij de SKS? Nee, loopt er niks van. Loopt niks van. Waarom net? Nou, ik ben altijd van die macho's, die man. Dus dat loopt niks van. Nee. Dat kunnen vrouwen ook. Waarom moet een man een macho zijn? Slechte zaak? Nee, helemaal niet. Het ligt maar mooi in de man hoor. Waarom? Nou, dat denk ik erover. Hey joh. Nou, zo was ik het mooi werden, maar ik vind het verdringen, dus Ja? ja. Ze is niet echt solidair hè, met de vrouwen. Nee, vind ik niet. Nee, buurvrouw, je moet een beetje... Kom hoor. En zeker de nieuwe generaties, die willen dat ook. Tuurlijk. Er zijn toch ook veel vrouwenboten en er zijn veel meer vrouwen als vroeger die zeilen. Dus ik denk dat het er wel gaat komen, ja. Het moet. Het moet. Nou, onder het publiek ben de meanings dus verdeeld. Komt er eer een vrouw aan het helmhout bij de SKS? Nou, we zullen die vraag aanst verder eens even uitwerken hier aan tafel. Maar onder oren Yveske Meter. Yveske komt toch zelf uit een echt skippersgeslacht? Ja, ik ben van oorsprong een zwerver. Dus daar zit wel wat schippersbloed in. Dus Ja. zo is het skipper kennen. Ja, maar ik heb geen ambitie hoor. Oké. Nee. Jitske Dowol, want ook bist scootjeskipper. Wat is die fascinatie voor dat scootjeszeilen? Ja, het is scootjeszeilen is een waanzinnig mooi spultje. En helemaal in de wedstrijd. Ik ben net zo van tourzeilen. En ik vind het de kick van het ier. Er staat een sjen, staat een dwaan. Zielen, het gevoel onder je voeten dat het tuig doorneemt en de helling in het schip komt. En ik vind het machtig. Dat is oors als mijn oren skippen. Ja, dat is Maar zeker lietsere oors. woordjes bijvoorbeeld. Ik heb wel BM'ers en katamaran en zeezielt en ja, dat vind ik niet on. Ja, ik vind het wel leuk een beetje toeren, maar dat wedstrijdelement maar een scootje. En dan mooi zo'n team, grutscootje. Grutscootje, ja, ik heb nooit lietse scootjes, altijd grutten. Niet lissen ik meer, maar het is een heel machtig gevoel. Een enorme kick en rust en mooi met team in een wedstrijd in te glieden. Ja. Sippie, daar heeft ik een fascinatie voor scootjeszeilen. Ja, tuurlijk. En Al meer dan 30 jaar. Al meer dan 30 jaar. En toen werk ik eens met Klaas Jansma. Ja. Maar daar heeft toch volle meer verstand van scootjeszeilen. Tuurlijk. Ja. Maar ik kan er gewoon nooit tussen komen. Ik doe Sammy best, maar ik kom er nooit tussen. Maar daar heeft wel meer verstand van. Natuurlijk. Meer knallen dan. Ja, natuurlijk. Dat Ja, zegt wel. ja, van een man die komt Klaas net weer ombaar. Dat Hij praten zal we weer hier opstaan. Of ga je hem extra tuten? Dat is maar. Nee. Nou ja,
We konden er net omheen, er zit toch hier man aan tafel, hè? Ja, oh, nog even de tweets, hè? Tweets. Ik moet tweets aan, jongens, ik moet even wennen. Want Klaas Jansma sprutsen. Joet wordt het Ladies Day, de tweet van Klaas. Ik mag alleen nog op het scherm als ik vlechtjes zien doch en een jurkje aan. Doch ik net, dan maar vrij. Nou, daar reageert Sjoerdje de Vries dan weer op. Dat valt mij van de jaar, Klaas. Er binnen zulke mooie jurkjes te krijgen. Haha. Nou, Klaas, we hebben geen schoen, hij doet het net. Nou, Elke, geen jurkje aan, geen stutjes zien. T-shirt lijkt boven, Nee. ja. Dus het enige was toch je het waarmeest is het wedstrijdverslag. Nou, dan beginnen we mij, om maar nadrukkelijk te wijzen, een man en zijn peel. Want dat is Auke de Groot. Die hier juist bij het Zuidwest-excursje binnenkwam. En hier een geweldige intree maken had met zijn eerste plak van Juster. En dan nou weer in die meest klom, want ze moeten er weer Joert Ree bijlissen. Nou, eerste start. Weer helemaal vals. Wat zijn de boetekant van de tonnenlans. Maar verderop beginnen ze al hier in de war. Ja, valse start door ze massaal. Twarre weer vals. Ja, die skippers doordat een tankershort 1-2 in de betiet. En dan gaan we daar maar achterom. Nou, de treden die weer goed. Ja. En dan kom je met een route van 2 keer naar een tonne bij de dik. 1 keer bij de haven en 1 keer bij het strand. En dan weer 2 keer weer waarom in zee. En dan weer het hele lange eind om dat te zielen. En dan moest die skippers dat maar bepalen. Nou, deze start wie prima. En benamen de Zuidwesthoek en de Jouwerlijn bovenin. En die kwam mooi onglieren daarboven bij de start. En het liep wel dat hij de beste start hier. Maar het wie een vrij brede start. Dus iedereen kon wel wat zijn positie bepalen. En in het midden lei Snits. En Snits lei Krek Boppen wel zijn. En heel eind boven Grauw. Nou ja, en daarmee vernielde er Grauw Hundal. En kon er geweldig als eerste op de tonnen komen. En wij wisten dit moment dat wij Joert Douwe-Visser net bij Sjenshoen. Ik al kwam Pieter Brouwer met Jereveen op het tweede plakje. Zie je daarachter wat zijn. Dan komt de Zuidwesthoek. Dan komt erachter. Dan komt Jennewoord. En dan komt de rest al hier. En dan komt er Gekliem verzeld. Bolzet. Maar daartussen kan die erboven komen. Maar ja, die komen van de boppenkant. Ik oren en die zeggen. Ja, wij lezen oren. Bakboord door meester net tussen. Dus de meest net omheen sturen. En ze zitten maar te razen. En te razen komt het dan al hier goed. Douwe zei wegwezen. Docist al zien die tonnen. Dat koer Douwe nooit zien. Want die tonnen zit bij Pieter Meter aan de orenkant. En dan gaan we om. Dan zien wij dan eens even zien wat die tonnen leidt. Maar eerst even hoe die man skellen kan van die. Want dat is echt ongelooflijk. Nou, ik hoop je dat er dat thuis net deed. Dan eens even zien hoe het mij die tonnen komt. Kan ze eromheen komen? Kan ze eromheen komen? Nee, komt de correctie aan. Ja, net hier had de jongen nou let maar gaan. Meester Trossiel, Pieter. En dan gaat wel aan het eind van het veld verder. Nou, gaat het veld dan naar 4 in C. Wie wel wat 4 van de meesten om te zien. Maar wij konden in elk geval zien dat Douwe-Visser nog goed voorop lei. En dat Jereveen daar achteraan kwam. En dat Zuidwesthoek intussen klom weer naar het tweede plakje. En dan komt Walsijn. En dan komt Drachten. En dan komt Jennewoord. En dat wien voor eerst de eerste. En die Zuidwesthoek man, ja, die zitten er nou alweer bij. Nou, daar achterin wie het wat gekleem. Je kon het al zien. Vrotten om ergens te komen. En met name Grauw waar hier het echte slachtoffer van deze situatie. Dat wie net echt prettig voor de Douwe-Visser. Want zijn kampioenskansen die slieten aardig verzeld. Want hij had al een slechte prestatie. Ik Jouwer zit je tussen. Nou, Pieter Meter zit je tussen. En dat bent toch drie meesten die het met deze waasomstandigheden echt voorin zitten maar te zoenen. En dat zie je ze op dat moment net. Nou, zomaar wat het met Grauw zit. Die zitten al te remmen om te leven om er ergens tussen te komen. En die lezen dan zien de Jouwer aan en net inbiedt hoe het verder moet. Maar het publiek weet dat helemaal net. Dat zit trouwens prachtig vol in Staren. Dat weer schitterend. Werkelijk die hele pier stampen en stampen vol mensen. Zo had je genoeg heel bad om treien al als de wedstrijden te krijgen. Snits nog altijd voorop van hetzelfde publiek. En de rest komt er achterom. De rest dat is Jereveen. En dan maar eens even zien hoe het verder komt op het vierde plakje. Want Zuidwesthoek zit er ik ertussen. Wat zijn harten in stand. Maar Drachten zit er deun op. En ik Jennewoord zit er deun op. Ze horen hultiet dat plakje wel, dat vierde plakje. Maar het is maar krek hultiet. Maar misschien is dat ik wel genoeg. Want zit wurg bij het Scootsezielen. Het zit al hier heel dicht bij elkaar. En dat betekent dat de prestaties dan ik leuker ben. En als je een foutje maakt, ja, dan gaat ik onherroepelijk de pottenbak en de prullenbak in. Drachten en dan Jennewoord en dan verder. En dan zullen we weer naar Snits voorop. Hey, kan die tonnen wel in? Want hij maakt er een discount balans. Hij zullen die tonnen wel in kennen.
Dat is een heel net goede persoon van Douwe. Die komt eindelijk uit Zeewij en die tinkt op die tonnen aan. Doen ze er dan een slagje meidje matten. Kan Jereveen dan nog dichterbij komen. Maar ja, dan komt het vakmanschap van Douwe Visser van de Snitsers. Hij doet het op het allerlaatste moment met een geweldige opzitterke. En dan show hem Azes van de orenkant hoe dat precies in elkaar zit. En dan liep het krek als jet dat er helemaal bij het zielen. Het is echt een opzitterke van een meter als het zien. Hij komt er echt boven die tonnen en dan gaat er terug. En dan is er helemaal niks meer aan te houden. Komt Jenne Wout dan nog dichterbij wat zijn? Want die komt wel verder. Nee, hij moet er achterlangs houden. En die komt nog net achter wat zijn. Komt Bolzert ervoor? Ja, Bolzert komt wel degelijk ervoor. En de Jouwer ik. Maar wat doet de Jouwer daar? Die kent dat toch eigenlijk helemaal net draaien. En er zit een lemmer achter. En komt de lemmer? Ja, komt er even zien aan. Ja, dan wil de Jouwer Dirk-Jan Reijer, die wil voortdraaien. Maar dat ken het, want hij draait zijn kont, zien de kop van de lemmer aan. Nou, die zet even bij elkaar. En dan komt de protestvlag erbij, de lemmer in. Want dit vinden ze net een aardige opmars van de Jouwer. De opmars hoeft hij net meer te dwaan, Douwe Visser. Maar die is compleet. En ze lezen echt heel vredig de hulp met je gewoon goed concentreert om zich in te zien. Daar maar we heen. En daar is de eind. Daarachter, ja, dat vierde plakje. Wat zijn Jenne Wout, Bolzert. Dat zit allemaal nog heel dicht bij elkaar. En die Jouwer die komt naar voren. Nou, dat is gewoon geweldig. Die zielt nou Pieter Meter voorbij. En die komt nog meer naar voren. Die Jouwer zielt een geweldige wedstrijd. Eigenlijk zielt hij het hurste van alle jaar. Misschien nog wel hudder als Douwe Visser. Maar het is nog steeds die protestvlaggen die het hingen. Je gaat ze Jenne Wout voorbij. Je gaat ze drachten voorbij. En dan gaan ze zelfs nog in de richting van wat zijn. Maar daar zullen ze aan het eind net meer aan te pas komen. Want dan moet er de volle tocht weer om die oren. Hoewel drachten, ja, zo dat kennen, zo dat net kennen, kan drachten ertussen. Nou, maar eens even zien hoe dat oude. Ja, drachten kent ertussen. Maar ja, dan leidt de Jouwer erboven en die gaat er mooi balans. In een wedstrijd die wat starig wie vanwege de waarsomstanden wie zakken. Ik een heel iets beetje in en dan kan je zo mooi verder gaan. Nou, de Jouwer, het is wel wat fleurig. Maar ja, die vlaggen van de lemmer die hingen er nog. En ik zal het je nog maar vertellen dat de lemmer dat protest in zin had. En dat de Jouwer dat verlen had. En dus als 14e eindigde in deze wedstrijd in Staven. Hoewel ze dus 4e eindigen binnen. Maar hij weer de eerste. Hij draait zijn laatste slagje op bij naar de finish. En dan is het klaar. Na een paar tweede plakken en een derde plakje is hier nou de overwinning van Douwe Visser. En dus bliedskip op de Snekerpan. Het klassement van de dag van Joet. Douwe Visser, je zegen hem juichen. Joet eerste. Volgen terug Pieter Brouwer, Majet Jereveen. En ze zitten in een flow, hek het idee. De Zuidwesthoeken. Trets, Joet, op eigen wetter. Dan wat zijn Drachten, Jenne Wout. Dan komen we bij de man van Yveske Bolzert op het zondeplak. De lemmer, Ilke zei het al, wint het protest. Zin de Jouwer, wordt 8e. Dan Grauw, de hele mannen, Ljouwert, Langwaar, Huzem. Nou, geen laatste, want de Jouwer krijgt dat protest onder de kont en wordt dus laatste. Het algemeen klassement. Douwe Visser stiet Boppe aan, 4 Boppe aan. Achtervolgen terug Jenne Wout van Gerard Pietersma. Drachten, het Jereveen, Grauw. Mooi, zegt de plak. Misschien is Yveske daar net tevreden over. Dat jaren we dadelijk wel even. Van Pieter Meter en Bolzert, de Zuidwesthoeken, de Jouwer, de hele mannen, de lemmer op het ziende plak. Wat zijn Langwaar, Ljouwert en Huzem. En dat brengt mij bij de Nijpeteren, zoals we dat nemen. We willen dus even weten wat de winnaar van Joet, Douwe Visser, ervan vond. Joet. Douwe Visser, gefeliciteerd met die overwinning. Eigenlijk weer een makje, hè? Ja, dat lijkt het zo, maar het blijft zo stil. Ja. En nou, dat kan er van alles gebeuren. En Heerenveen kwam in een bepaald trakt toch weer behoorlijk dichterbij. Dus daar hebben we het best nog wel even spannend aan. Dat die wien steenblauw weer, dan hier wel echt een gemakje geweest waarschijnlijk. Buiten een rare wien draaien en krekkers juster, want dat kan ik altijd nog gebeuren natuurlijk. Maar nou ja, het voelde uiteindelijk mooi. Hè? Er kwam weer een beetje wien op lijst en hier heeft wij wat controle. Het gevoel is wat controle heeft. Ja. Alleen net is met die lange eind. En dan mag wel zien, kom ik wel of net boven de ton. In één keer slaat het hartstikke net. Hè? Ja, dat is het. Als dat vanuit zee komt, dat is zo'n godvriendelijk eind. En dan zegt altijd wat vet meer aan je denken. En ja, dan kom je er met altijd keer iets meer van het mes nemen op een binnenmaat. Dat vergist we de eerste keer haast in. Concurrentie zit wat 4 voet. Zielt dit wel lekker?
Ja, dit is in ieder geval om meerdere redenen. Mijn dochter is goed jeetje, dus die heeft een leuk cadeautje. Nou, het klassement is net een aardig en het weekend heel schoon liegen dat we de eerste prijs won hier. Dus dat is ook wel weer eens leuk. Hey, hartstikke gefeliciteerd. Graag gedaan, Jemmek, bedankt. Zijt Elke Lok, Tjin Douwe Visser. Ja, Sippie, de wedstrijd van Joert. Hoe zou je die omschreeuwen willen? Ja, dat vind ik natuurlijk snits die weer gewoon boeten alles heel erg goed. Ja. En dan liep het wel dat die oren er helemaal niet bij komen kunnen. Maar ik zit nou even naar Jenne Woortjes. Die hebben snits het 9,9 het klassement. En Jenne Woort heeft 22 punten. En als dan just hoe hij dat bereikt heeft, dan zien zij ons gemiddeld heel erg goed. Want ze 4 keer vierde west. En nou de 6e en een keer 12. Nou, die moet je dus aanloeken. Maar gemiddeld zielt Jenne Woort, dus met Gerard Pietersma, heel erg goed. En waar hier dat nou denken in? Ja, en drachten op een tweede plak in het klassement. 22,9. Ja, het is gewoon super. Het is ontzettend aardig. Net hier. Nou ja, en hier op het thuiswerk werd er maar de Zuidwesthoek. Ja. Nou, we zijn het al. Ze liggen van de morgen ook een juich, hè? Van ja, precies. En ze zijn echt in de flow. Ze leeuwen erin. En de bemanning, die begint helemaal van, nou, wij kennen dit ik. Wij kennen gewoon mooi van. Dat het skip is goed, dat weet iedereen wel. Zou dat dan ik zou werkje, dat je dan ik beter beginnen te zien? Ja, zeker. Dat zei ook ik. Dat werkt het echt. Ja, dat werkt het zo. Dus van nou worden ze echt ze maakt wel in de gaten houden. Ja, ze maakt in de gaten houden. Ja. Jitske, hoe is het toen naar zo'n wedstrijd te zijn? Want hij is die wat ik jongen. Ja, nou ja, ik vind het geweldig dat Drachten dan zo'n mooi naar voren rent. En die hier omgriemt en krijgt het spel net aan de praat. En ik vind het helemaal super dat het klassement zo de kop smitten wordt. En ja, ik heb net een hele intieme en liefdevolle relatie met de familie De Groot. Nee. Maar ik vind het helemaal geweldig om te zien dat dit skip, wat heel goed ken en wat ik vanuit de geschiedenis goed ken, dat ze het voelen gaan, dat ze hem aan de ren gaan. Want het is ondanks mijn net al te vriendschappelijke relatie gun ik het ze ontzettend om, en zeker voor eigen publiek zo fantastisch. Het is natuurlijk, het gaat er net om wie erop zitten. Het is geweldig om mooie skippen het zien te zien. Doe heeft wat in de familie De Groot nevens mij? Nee, ik heb niks in de familie De Groot als Silas, maar ik heb wel. Ik heb heel erg graag hier op hun orenskip wat ze uit de SKS hebben en waar ze dit skip mij vervangen hebben. Hier ik graag zielt en hek ik mij zielt en hek ik waarom in de vloot kregen na een keuring en ben ik voort van de C naar de B zielt. Toen heb ik mijn eerste dagprijzen in mijn leven nooit meer hellen, dus ik wist niet eerst dat ik het kon, maar dat het koer dit skip klopte. Maar waarom koer het net? Ik weet net waarom het net kon. Ze worden het een hoop smoesjes en uiteindelijk worden ze het verkeepje. En net verhieren en toen weer meer jolt. Nou, dan praat je om meer jolt en dan is het beter is van net. En heel vervelend. Toch kist ook net in de IFK's maar zielen nou? Nee, toen ben ik nog wel achter een oorskip aangegaan. Want toen had ik nog wel wat tijd om wat oors te zieken. En, maar ik heb wat maar het skip. Ik vind dat een geweldig skip. En, maar wat is dat dan? Ja, dat viel voor de eerste keer dat ik erop zielde, viel het goed onder mijn voeten. De helling, de snelheid en het skip springt vooruit. Dat viel je? Dat viel je. Ja. En het lag mooi op de roer. Ik is mijn pinksturen, het ging hut. Dat ging net terug. Dat ging net terug. En toen kwam ik in een oren-situatie terug met de Harold Venemijn snits. En daar zouden wij het skip wat zij vaardig hier aan de kant zetten voor in de Lietse A. Zo'n wij op zielen en op de dag dat we handtekeningen zetten zo'n en het jult en dat soort dingen zei hij en ik weet nou weer om pas maar heel protestmoestig dingen doen maar toen weer het zakwat van het seizoen toen koest ook net niks meer. Ja, je nou zeg maar even een scootje waai en dan nog trainen en alles. Ik ga even naar Yveske. Want hoe heeft je die dag beleefd, Joert? Waar bist je eigenlijk dan vandaag? Nou, vandaag zaten we met de kindertjes op het strand. Ja, mooi waar zelfs. Ja, was op zich heel erg leuk. Alleen het kindje van mij, die had het niet helemaal in het hoofd op het strand. Want, de rest van de zielerij net zo volle schoen? Nou ja en nee. Want hij had het zand tussen de teen en tussen de vingers. Oh, dat is savies natuurlijk. Hij zat echt zo. Ja. Maar volgens het wel echt. Ja. En zielst wel eens mooi? Ja, op zich wel. Ik vind, maar ik tijdens de wedstrijden. Hoe bedoel je? Mooi zielen.
In de bemanning, ja. Ja, mooi. boord. Nee, Hoppakee, mooi. nee, dat gebeurt niet. Nee, bij Pieter gebeurt dat niet. Ah, Geen waarom vrouwen aan net? boord. Nee, dat... Oh, nou komen we dadelijk Nee, even ja, verder dat te praten. Oh. Hilda, wat doet een SKS-bestuurder eigenlijk op zo'n dag? Waar ben je hem? Ben je bij elkaar als bestuur of vleen je hem uit? Ja, wij vleenen uit. Iedereen heeft zijn eigen taak en zijn eigen verantwoordelijkheden. En wij vleenen uit. En uw voorzitter probeert het volle ook oeral te wezen. Dus gedurende de 14 dagen, dan in de hier weer en dan in de daar weer. Ik zie hem vanmiddag op de startkorter. Maar hij zit ook wel eens op een sleepboot. En viest hem wel eens bij een PW. De viest hem wel eens op de persboot. Hij is oeral. Ik heb een verste taak. Ik zit vaak meestal op de persboot. En waarom zit je op die persboot? Dat is de pers Ja, dat is mijn bestuurder. taak. Ja, ik doe PR en communicatie. Ja. Doe je het nou oors als die mannelijke bestuurders? Is er nou een verschil tussen hun en die? Nou, ik heb een oren taak. Ja, maar in je wezen, zeg maar, dus just de vrouwelijke hand. Ja, nou dat zoek ik dus net. Nee? Nee, ik zoek geen verschil. En ik Nee. word net als zodanig behandelen, als vrouw of als oors. Nee, helemaal net. Nee. We komen dadelijk verder te praten over vrouwen en scootjesielen. Maar Yveske, doe heeft heerlijk bij een schoonheidssalon geweest, hè? Ja. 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 Nou, dan zitten we nou eens even naar Sjen dan. Ja, zie maar. Gerre met Trientje Brouwer. Ja, ja. Je kan even een lekkere gezichtsverhandeling. Ja, nou, super. Op grauw ben ik altijd gespannen. Maar dus mensen zei dat hem dat om mijn leeftijd laat doen, omdat ik nog zo jong ben. Dus dat komt wel goed. Ja, want ik ben het ouder. Heb Ja, zie, daar heb je je last van. Nee. En op de hen is het klaar, bij mij vaak. Skipper Eldert Meter die is start op een zesde plak. En die zit nog heel tijd mooi bij. Maar daarachter zeggen we dus Jennewoord. En daarachter Botsijn en Bolzit. Nou, en komt er ooit nog een keer een vrouwelijke scootjeskipper? Op grauw, de vreed, zei een man achter mij van shit, het is de eerste vrouwelijke skipper. Of skip, ja, nee, skip in, ik weet niet hoe ze. Maar naar mijn mening, kan vrouwen wel bij het zwet zitten en in het pijlen en in de roef. Maar ik denk als je 14 dagen lang windkracht 4 6 achter elkaar om, dat je dat als vrouw net volhouden. Nou, ik denk net dat het vrouwelijke lichaam daarop bouwd is, om het zo maar te zeggen. Man bent toch daar sterker in. Ja, het is geweldig wat we nou zien. Het is Eldert Meter van Huizem die de Lemster straft voor al te volle strijdlust. En samen in een zoetwijzen dat het Huizemer scootje, het is een wonder, na een derde plak oprukt is. En virtueel wel misschien bij de kanshebbers jet. Doen we geen ambities te ver? Nee, ik niet. Ik vind het ook leuk dat die mannen lekker stoer aan het zeilen zijn. Ik zeg het wel eens met een geintje, maar zo van nou gaan jullie maar van het scootsen. Ja, wij vrouwen doen het wel. Maar nee, hoeft voor mij niet echt. Je weet er natuurlijk nooit wat op je paard komt, maar nee, dat denk ik niet. Jereveen is een plakje opschoot. Dat komt dus uit van Bols het ziende. Olfde is grauw. Ik heb heel veel meters. Van meters die mee eten. Ja, heel veel. Plakje opschoot en dat betekent dus dat het Jennewoord in de achterzak is. Ik denk niet dat de SKS vrouwelijke schippers wil hebben. Nee. Want ze houden zich heel vast aan tradities. Dus ik denk het niet. Dit was hem. Oh, heerlijk. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Helemaal super. Ja, jij bedankt. Wat dit mooi. Dat is mooi. Vind je lekker? Het glipt lekker. Ja, ik ben helemaal... Ik ben al vet. Ja. Nou, tot nog een keer, hè? Bedankt. Hoi, hoi. Nou, ik dacht dat het schutsen er stralend uit. Maar wat doet het ik zeer? Hey. Maar goed, even over de zaak. Want Hilda Bush is de waard zijn. Zeg je moppies? Nou heb ik de Gay Pride heb ik helemaal afgezegd.
Zeg schatjes, of wat ziet het er hier gezellig Ja. uit. Maar Zeg schatjes, ik zou toch nog een liedje kunnen Ja, zingen? straks, Danny. Maar dan mag nog even wachten. We zijn even met serieuze zaken aan de gang. Ja, vrouwen Dus, aan het bier. we roepen die ja als Safir is. Ja, nou, dat oké. is niet anders. Ja. Dan taai ik wel weer af. Ja, het beste. Handjes. Tot straks. Hey! In de reportage waar het zijn, de SKS houdt vast aan tradities, dus die zullen geen vrouw aan het helmhout hebben willen. Daar is het uitzocht. Kinder en vrouw bij de SKS aan het helmhout. Zo, in principe is het zo. In 2004 binnen regels op het papier zetten. En daar wordt we de lijn sprutsen, de bloedlijn. Daar wordt sprutsen over de ervaring. Binnen de SKS zo'n hier. 18 jaar minimaal. Maar het wordt steeds in de hij-vorm schrouwen. Maar we hebben dat natuurlijk binnen het bestuur eens even besprutsen. En het is natuurlijk wel zo als er een commissie komt en die wil een vrouw voordragen, dan wie ben wij dan om die vrouw te weigeren? Dan zullen wij dat voordragen aan uw algemene ledengeerkomsten. En dan zal daar een beslissing worden. Oh, maar de moet de ledengeerkomsten wel oergeer, omdat het in een hij-vorm in de statuten staat. Oei, moet dat net verhoren worden in die statuten Nou, dan? er is alles vaker wat verhoren, namelijk. Wie het vroeger net zei dat de bloedlijn van de Molie alleen nog hielden. Ja. En dat Letterlijk is al verhoren ja. in de bloedlijn van de Molie en de vrouwen. Sipje, wat vies er dan eigenlijk van? Zou dat nou dit hier eigenlijk gewoon verhoren worden? Ja, ik snap wel hoe het gaat, ja, want ik ben natuurlijk nog uit het algemeen Mali aan boord. En dan denk je in eerste instantie aan Mali. Dat doen wij eigenlijk ook, want dan denk je, god, die Harmen en Sietse en Hatte Moekstra en nou, al die namen nemen ze maar, Maar op. wij hier een Daar ben- fantastische vrouw aan tafel Precies. zitten die ja, ik dus skipper die zoals bij de SKS skipper worden kennen? Nou, dat net dus. Dat blijkt nou uit wat Hilde zei. En als ik dat al wilde koer, dan heb ik in ieder geval één station meer te gaan dan elke willekeurige man. Want omdat de statuten in de hij-vorm schrijven, eigenlijk is het natuurlijk een beetje, dat is vanuit de historie sagong, want toen wie die zo praktiseert dat er ooit nog vrouwelijke skippers in de SKS komen zo'n blijkbaar. En dan moet ik dus één stap meer maken, behalve de horencriteria, maar ik die stap in ieder geval maken, maar ik het werk voordragen en dan met in de ledenvergadering beslechten worden. En de statuten moet als het ware verhoren worden. Ja, maar alleen maar als de leden dat goed vinden. Ja. Maar stel nou dat die leden dat net goed vinden, Ja. dan komen we in een situatie waarin vrouwen uitsluiten worden. Ja. Zo En als kennen. ik Yveske zei hier, die wil die statuten net verhoren. net Die zei niet gewoon onderhalen. van, het is een mannenbaan. Nee. Ik heb zelf geen ambitie, maar als iemand dat wel, prima. zei ze wel van, nou, het is weer werk en dat is eigenlijk net voor vrouwen. Wat Nee, denk maar je? ik ben nou zo stil, want Pieter die zei geen vrouwen aan boord. Dat vind ik eigenlijk al Ja, nee, helemaal dat- een ja. boute uitspraak. Ja. Want dat is bij de orenskippersjes, daar ben ik nog vrouwen aan boord Ja, al. klopt. Het is ook Maar, jammer dat je dat je zit dochter in, geadopteerd hebt. Ja, want dan nee. hier Ja, dat hier Nee, maar die opvolging hier, ja, kennen. nee, die hier, ik weet niet of die aan bod gekomen was, maar nee. Nee, maar Nee, dat dat het algemeen zou ik dachten, Ja. wiels er op orde scootjes nog wel vrouwen. Ja, Het is ja. het Nee, hij had begon het bij de niet in het IFKS. Hè? Bij de IFKS is men begonnen met een heel soort vrouwelijke bemanningsleden. Nou, door wie dat bij de SKS nog heel wel net onder water. Nee. Ik leeuw dat drachten net het eerste scootje dat een vrouw aan boord hier om te peilen. Ik denk het wel. Maar hoe wordt er bij de IFKS op die reageert dan? Hè, want hij zei zo hier scootjeskipper West Ja. her. Nou ja, goed, het weer aanhiepen, dus het weer gewoon ommelden en maar Maar hoe reageren Mali over het algemeen? Want wie is de tweede nog maar, hè? Ja, wat bedoel je of ik de les van hier of zo? Ja, of wordt er oors naar je schoen? Nemen ze je minder serieus? Nou, Hoe ik, gaat dat? weet net hoe die man oors zeggen, dus zolang het ik Nee. Big man, nou, ja. Ja, ik dat net oors west. En ik kan net zeggen dat ik als skipper heb ik les van wienstilte en te horen wien. Maar ik weet net, ik ken het net oors. Ik heb als vrouw net het idee dat ik mijn probleem te maken zijn een man. Ik maar dat skip naar voren zullen. Ja. En- Maar ik kan me dat als ik niet indenken. Want als je naar de scherpe jachten, daar ben natuurlijk een heel soort vrouwen die Ja. gewoon, daar ben toppers. Ja. Daar ben correct de Wij hebben topzielers. ze op de Olympische Dus wij Spelen hebben zo'n zitten. vrouw Ja. die net topwezen in scootjeshilm. En die worden dan, neem ik aan, lieke goed geaccepteerd. Ja. Als zieler. Nou, blijkbaar ik dus zo- net, want er binnen nog hele jonge skippers
de helft van mijn leeftijd dit gewoon verbieden om vrouwen aan boord. Dat vind ik ondenkbaar. Maar heeft het er wel eens met Pieter Oer? Ik vind het ondenkbaar. Ja, dat is bij Pieter praten. Nee, dat doe ik niet. Ik heb het wel eens al. En wat zei hij dan? Maar Nou, wat zei dat zal hij ik maar dan, niet Sjen? zeggen hoe hij dat zegt, maar hij zegt... Nou, Maar Pieter heeft nodig, ja. Dat is eerlijk. Nee, hij en zegt, wat zei hij- hij dan, Sjen? Want of bist het met hem eens? Ja, nou eens. Ik bedoel, hij bepaalt en prima. Ja, ik bemoei me daar niet zoveel mee, hoor. Nee. Als hij dat, we hebben ook niet echt iemand die staat te trappelen van, nou, ik wil graag meezeilen. Nee, tenminste niet dat ik weet. Nee, maar ja, ze weten gewoon dat Pieter... Ja, nou, hier is niet een sollicitatie, ja. Ik stel mijn best wel. Ja, Hilda, wordt er binnen dat bestuur, want nou ja, daar heeft het nou uitzocht en je hebt er even naar aan. Maar wordt er überhaupt toe discussieerd van jongens, maar we derken eens eventjes naar Sjen? Nee, die discussie die rent net. Wij hebben echt zoiets van, nou, als het Safir is, dan hebben we het te verloren. Maar je en wil dan het toch komt het wel. ik op in de vaart en volk. Er was net waarom zoest er nou wachten als bestuur tot ik me aanmeld? Wilst al wist dat de vraag aast komt. En dan, die komt. Ik bedoel, we hebben natuurlijk op dit moment in de IFK's ik nog maar één vrouwelijke skipper. En ik hoop dat vrouwtje Meijer en Rosalie Brundel ik aanstaan als vrouwelijke skippers onder slag hier. Maar waarom zoest er als bestuur op wachtje? Waarom zoest het net alvast in de vergadering gooien om te peilen hoe dat leidt? Maar dat is natuurlijk, ja. Ik vind het de vraag is belachelijk. Nou, waarom net? Ja. Nou, Hilda. Nou ja, misschien, ik denk dat hij mal even zit te chatten. Nee, maar dat is toch mijn bepalend, collega's. toch, Ja, nee, wij kennen dat Als inderdaad agenda wel eens bediscussiëren met z'n allen. Ja, ik denk dat wij hier... in de vloot wel vrouwen binnen die het wel willen. Want nevens mij het Jessler Visser van Douwe, van Grauw, het ik al eens zijn van ik wil wel skipper willen letten. Ja, nou, ik zou net in waarom net eigenlijk Ja, zijn. betere Zij zal zeker de papieren, zij het zeker de papieren. Ja. Nou, maar wisten we in de IFK's in de SKS-ploot zoveel Molly die de papieren net hadden. Dus dat is een beetje flauwkul. Maar Jitske, zo is het persoonlijk... Maar in de IFK's, maar net in de SK's. Daar hebben we al. Oké. Daar is wat iedereen checkt en dubbelcheckt. Jitske, zo is persoonlijk los van bloedlijnen en dat soort dingen. Zo is het skipper in de SKS willen willen. Ja. Heeft ze de goede bloedlijnen eigenlijk? Ik heb een goede bloedlijn. Ik ben ook nog een kijper, maar een visser uit Januar. Dus ik ben een nakomeling van een van de groenlizers van de SKS. Ja, maar er is geen zo'n hier ervaring binnen de SKS. Ik kom als vrouw, als bemanningslid, heel moeilijk onder de bak. Ja. Ja. Maar Maar de hest die wil eens melden bij verschillende... Ja, ik ging een naam nemen, maar wel lastige situaties veroorzaakt daardoor. Oké. En ik heb ook wel als skipper hier me solliciteerd op papier, omdat er de oude het zien hier natuurlijk wel wat wisselingen was binnen. Der maar wel een werkje. Jongens, het zit er... Dames bedoel ik. Het zit er al... het zit er al zo op. Ik moet nodig met het waarbericht komen. En die is voor wat zijn, man die. Er is hoe daar is uit en terug wat zinnen. Ik een enkele bui. De temperatuur lijkt tussen de 16 en 18 graden. Dus het vest kan on. En er wordt een westenwind krijgt 4 on 6 verwachten. Wat mooi. Heerlijk, daar houden wij vooral niet van. Hè? Ja, daar houden wij van. En wat we ik van houden, intussen, nou deze dag dat er hier op deze boot omspaande is. Dames, daar is hij, Danny Panadero. Dat is me toch wat. Dat schoot ook niet echt lekker op, hè? Die dreigt je aan, jongen. Jammer dat het programma niet 3 uur duurt, hè? Ja. Jongen. Nou, dan zullen we mijn nieuwe hitte maar even inknallen. Want de zomer is nu pas echt begonnen, hè? Het scootjesielen is begonnen en we krijgen direct mooi weer. Dus meisjes, als jullie even willen gaan staan. Ja? Jullie mogen ook gaan staan. Alle meisjes mogen gaan staan. En het is een beetje een vrouwenliedje, want het is salsa. Hey. Jullie kunnen vast wel een beetje salsa dansen, hè? Dus jullie mogen met mij dansen, meisjes. Kom maar mee, hoor. Doe maar gezellig mee. Ik dans er elke avond weg en het werd me wat te veel. Ik kwam haast geen geluid meer uit, ik kreeg last van mijn keel. Toch maar eens naar de dokter toe en weet je wat die riep? Ik ben een Danny, jongen, luister eens, daar zit me toch een knots van een poliep. Hyper de piep, hyper de piep, ik heb een poliep. Vaak van liggen dromen, nu is hij toch gekomen. Hyper de piep, ik heb een poliep. We liggen lekker op het strand, met een knobbel op mijn wand. Ja, hier is Staveren op het strand met een knobbel op mijn wand.
manager gebeld. En weet je wat die zei? Eindelijk, het is zover, nu horen we erbij. Ga je maar lekker op vakantie, voor een maand of 2. Ik schrijf nu snel een persbericht en hopelijk komt het ook op tv. Bij Omroep Friesland! Hyper de piep, hyper de piep. Ik heb een folie, waarvan liggen dromen. Nu is hij toch gekomen. Hyper de piep, hyper de piep. Ik heb een folie, we liggen nu lekker op het strand. Met een knobbel op een bank. Ik mag even niks meer zeggen, maar ik ben ontzettend blij. Door die knobbel op mijn stemband is alle aandacht nu voor mij. Hyper de piep, hyper de piep. Ik heb een folie, vaak van liggen dromen. Nu is hij toch gekomen. Hyper de piep, hyper de piep. Ik heb een folie, lig nu lekker op het strand. Met een knobbel op mijn bank. Lig nu lekker op het strand. Met een knobbel op mijn bank. Nou, wat een gezelligheid hier. Wat gezellig, hè?